Wat is die ouwe? Hé? Hallo? Nederlanders. Oh, god, zo goed, loop maar die dingen doen. Wat is? Wat is het? Het is niet koud. Nee, maar nu komt het de zon duur, nu wordt het warm. Vanmiddag kun je buis niet door. Zo ja. Maar dan is de boek nog wat druk mee dan maar. Nooit. Moet dat één mop doen? Weet wie? Weet die loopt dan? Ja. Van de hand? Nee, hier was. Ja, die net zo toestemmen. Ja, die ziet al die achteraan. Ja, dan is het. Dat wordt het ook. Voortaan heeft nog wat nul werk. Weet je nog, dan zie je dat met 3 kraan aan green. Dan hebben we dat heel stuk op. En dan is het helemaal moerasten. En daar ook, en ook aan de zomerploeg. Nou, dan zou je gewoon nog opbrengen. Hè? Dan brengt ze die gewoon weer op. Ja, dat zie je over, dat moet heel goed worden en dan is het hé, oh! Zo, wat is dat wel nog niet? Gewoon mooi zo, hè? Schrijf maar een boek, hoor, nee, in Broen. Ik geloof dat ik hier een voet goed. Hè? Ik geloof dat ik hier een voet. Hier zitten ze niet. Over, dat moet heel goed worden en dan is het hé, oh!